en krijg een dubbel certificaat van Brussels Airlines. Alle info op wegmetdemorgen.be. Waar wonen de meeste Portugees sprekenden? Is dat A in Portugal, B in Mozambique of C op de Zuidpool? Ik denk in Mozambique. Mozambique is goed geantwoord. Doen we goed. Daniel Termont, voor Christen 10 op 10. Maar hoe scoort hij op politiek vlak 1 jaar na de gemeenteraadsverkiezingen? Het Nieuwsblad vroeg de mening van de Vlamingen over zijn burgemeester. Het resultaat lees je van dinsdag 21 tot en met zaterdag 25 januari in het gemeenterapport. Gratis bij het Nieuwsblad. Heb je nu gratis in op basic.be? Ik krijg dit als kortzak cadeau. Elite dating is niet voor niets een populaire keuze voor academici. Daarom is elite dating mijn nummer 1. Elitedating.be. Bekijk nu gratis uw partnervoorstellen. Taxi zit. Taxi leven. Taxi dans. Uw sms-bericht.